Opgelucht. Voor de tweede keer. Of voor de tweede keer, ja. Het is heel goed bij je kan. Ik vind dit een hele goede zaak. En vooral, het voegt wat daar om het DNA wat in. Hier niet dit verwacht. Gedeeltelijk. Gedeeltelijk wel. Alleen al om het feit, hij had zelf DNA, jong. En toen dacht ik bij mezelf, nou, dat had er een misschien, dat weet ik net zeker natuurlijk, om eruit te wijzen. En toen had ik gedacht van, nou, dat kan straks echt wel een bekentenis komen. Maar ja, de man hier met stilhouden kent. Dat er nooit wat zijn hier. Hij had dat tredje hier stilhouden. Ja, dat red je niet stilhouden. Net één die het wist. Nee. Je hebt een meedeling gekregen als familie. Ja. Kun je vertellen hoe de reactie was? Ja, de reactie was emotioneel gedeeltelijk. Hè? Maar het had wel onderstreept wat ik altijd zei aan hem en wat we altijd dachten. Van, je is net met in het loon ingang van, nou die ken ik wel en daar heb ik niks van te vrezen. Maar daar hoorde ik net mijn loon in. Maar goed, ik had het zijn, je is dwongen. En dat bleek nooit meer weer te wezen. Is dat voor jou een opluchting dat dat zij is? Ja, ergens wel. Dan stel je voor dat het ooitgang weer. Maar dat weet ik niet. Daar kon ik me nooit iets bij voorstellen. Net. Dat je er met in het loon ingang dit zo koe. Daar kon ik me niks bij voorstellen. Wel zat ik zei van, je is dwongen om de meid loon in. En ja, dan kreeg daar een, die had toch wel iets op ben, die is getrouwd. Ja, een vrouw en toch wel iets op ben, en die maakt het er van 16 en je maakt het er al. Het is net te begrijpen. Ik ken je net bij, eerlijk net. Maar ja, het is wel gebeurd. Want in je vraag is dus beantwoorden hoe je dat toen ging. Nou, ze is in elk geval net vrijwillig meegegaan, maar ze is gedwongen. Maar wat komt je dan in het zin? Wat er verder gebeurd is, hoe moet ik dat zien, jou als heid? Ja, logisch. Dan sjoest alles van je eigen. Ik ga ze daar vangen uiteindelijk. Op mij, ik weet er als het ware bij. En dan sjoest ze daar lezen. En dan denk ik, wat is hier gebeurd? En dat wil ik weten. Dat wil ik absoluut weten. Maar ja, daar werden je mededelingen onder die natuurlijk. Het is nog officieel een vertochte, maar mij die bekentenis erbij is er wel heel sterk beweerd in deze man. Ja. Hij had een gezicht gekregen, hè? Wat betekent dat voor jou? Ja, nou dit gezicht had ik net verwachten. Ik ging meer dacht dan een soort seriemoordenaar als die te worden dit zei iets doet. Maar net aan een die elk nooit wat in had. Nee, dit hier ik net verregen. Wat betekent deze dag voor jou? Ja, wat betekent deze dag voor jou? Het is de zoveelste mijlpaal eigenlijk die er weer zet wordt. En deze dag is natuurlijk weer apart. Het is weer apart. Dan krijg je mij het te zijn van we gaan. Dat is extra dag. En dan, dan eerst naar huis, of tenminste naar bed thuis. En dan gaan er al je gedachten door je heen. Dat speelt alles weer van die oor. Welke gedachten spelen het vaakst door je hollen? Nou, wat er gebeurd is daar. Ja, wat er gebeurd is, dat wil ik weten. Wat er in had. Nou is het zo dat jou wakker strijden ha 13 uur voor de oplossing van de zaak. Die liep het er nou te wezen. Ja. En wat nou? Nou wacht je op het vonnis. En dan zie je het wel. Ik weet net wat er dan op me aankomt. Want dat wil een doel in jouw leven, hè? De laatste 13 uur. Ja, ik ga altijd zijn, als ik mijn laatste adem met uitblazen, hier hoor ik net mee op. En dat is nou gelukkig. Mij zie ik dit al je mij. Of gelukkig, ja, hoe gelukkig ben je dan? Maar dat, toch in ieder geval, ik ken mijn meidje. Tenminste, dat hoop ik. Maar wordt het daarna stil in het leven van Bouke Vaatstra? Dat denk ik net. Nee, dat denk ik net. Nee. Het is de laatste 13 jaar natuurlijk al iets roerig geweest. Hè? Daar ben je de dag en nacht mee bezig. En ik denk net dat het dan al hier stil wordt. Want ik bedoel, altijd met verschillende mensen in contact. Wat media betreft en dergelijke. Dat zal net makkelijk worden. Maar, en toch wel weer. Want net die vragen komen er dan en antwoorden die we nog hebben.